Dirk Gerard zet twee nieuwe namen aan de aftrap in zijn zoektocht naar een eerste overwinning. Jimmy Mulisa en Bart Goossens beginnen voor het eerst aan een match dit seizoen. Maar niet iedereen bij Roeselare is wakker van bij het begin in de wedstrijd. We gaan naar de zesde minuut. Mazu met Mirvic. Terugspeelbal op Siris. Slechte controle en dan slecht weggewerkt. En Golan met de misser. Wat een kans voor Omer Golan. Zo vroeg in de match. Lokeren heeft nog nooit gewonnen op Schiervelde. En zo gaat het ook niet lukken. Gigantische kans. Hier komt het antwoord van Roeselare met Provoost. Dupré ook al een slechte controle. En dan Mulisa van dichtbij over. Roeselare gaat stilaan voorzichtig op zoek naar een doelpunt. Jetanen. Tangen goed voor zijn man gekomen, maar hij kopt naast. Geen doelpunt voor Roeselare. De laatste overwinning van de club dateert al van de voorlaatste speeldag van vorig seizoen. Maar nu is er maar één ploeg die probeert aan te vallen en dat is Roeselare. Met Mulisa, Goossens, de twee nieuwelingen. Nog eens Mulisa, draaien en schieten. Coppa redt. Net voor de rust is dit. Blijft dus 0-0 halfweg. En Roeselare trainer Dirk Gerard had liever een voorsprong gezien. De tweede helft begint met een vrijtrap voor Roeselare met Stefan Tangen. Coppa gaat goed plat. En ook het vervolg levert niks op voor Roeselare dat nu toch wel stilaan een goal verdient. Loker heeft nog niet gescoord in een uitmatch dit seizoen en het komt ook nu niet in de buurt van een goal zelfs. Behalve dan Golan helemaal in het begin. Dit is nog eens Roeselare met Dissa, die wacht lang. Dan toch de paas en Mulisa voorlangs. 10 minuten na de rust, Siris wordt er moedeloos van. De voorbereiding was van Dissa en dan Mulisa met de dij. En hier is Dissa opnieuw. Goed zijn man voorbij en nu probeert hij het zelf. Maar Coppa laat zich alweer niet verrassen. En het wordt eentonig, maar hier is nog maar eens Roeselare. Lange bal. Tikje opzij naar Tangen, dat is net iets te ver. En daardoor trapt hij op de voet van Coppa. Roeselare heeft al 9 matchen de 0 niet meer gehouden, maar dat lukt nu voorlopig wel. Lokeren valt dan ook nauwelijks aan. En misschien kan Roeselare zelf scoren. Goossens. En dan Denesh op de lat. Iets meer dan een uur, hier is Roeselare het dichtst bij een goal. Dirk Gerard gooit zijn ploeg dan wat om met een extra spits en zet alles op de aanval, maar een slotoffensief komt er niet echt. Het is een verdediger die nog voor wat gevaar zorgt. Mirvic met een schotje naast. En dan gaan we naar de slotseconde en zien we zowaar Lokeren in de aanval. Met Kamara, die is ingevallen. Tsarevic. En Mbayo. En het is toch wel 1-0, zeker in de toegevoegde tijd. Tegen de gang van het spel is hier een understatement. Kijk nog eens naar de slechte controle eigenlijk van Tsarevic, die dan maar laat voor Mbayo. Lage bal in de hoek. Siris had er wel iets meer tegen kunnen doen. Hoe dan ook, 0-1, Lokeren wint voor het eerst op Schiervelde en het pakt minstens 2 punten te veel mee naar Oost-Vlaanderen. Roeselare van zijn kant heeft een pak kansen gemist en start het seizoen met 2 op 15.